Lief mensen, duvels en duvelinnetjes, groot en klein. Vanmiddag is het een middag met een dubbel gevoel. We hebben vanmiddag de optocht op stijl gehad onder geweldige omstandigheden. Een stolen sunkje, blauwe loog, de foto's die leveren het bewijs. En we hebben een geweldige middag. De ouders is nog op bezoek geweest, de boerengroot is heen geweest. Wij hebben er nog een geweldig leuke middag van gemaakt. Een leuke, geweldige middag voor einde persoon speciaal. En dat is onze jeugd van Lucifer 2011, Gymfase! Ik wil toch nog, vullen we verder gaan, wil ik alvast een keer aanvragen. Zonnegooien hebben we nog nooit gehad. Want deze kerel, die heeft vastelovend voor de duvels en duvelinnetjes laten zien wie dit dan wordt. Toen is onze vereniging een spiegeltje voor gehaaien en door heeft ons laten zien waarom dat wij een jeugdlucifer hebben. Een jeugdlucifer die zorgt dat er voor de kleinere, voor de jeugd op stil, echt vastelovend gevierd kan worden. En vastelovend vieren voor de jeugd, dat kan alleen met een keigoeie jeugd van Lucifer. En dat plus toe nog steeds. Gymfase, jeugd van Lucifer 2011, Zonnegooien en